Moet je horen. Oh my god. Dat deze. Horen? Ja, dat. Dat was ik niet hoor. Het komt er niet aan. Wat dingetjes halen zoals een overtrek. Juist, een overtrek. Het werkt. Eeuw. Hoor je dat? Komt er ook onweer? Ja. Heel. Het is zelfs die. Maar toen ik die boer net laten, holy. Oh. Doe dan. Wow. Doe het alfabet, doe het alfabet. Colin, doe het alfabet. Oh my god, nee. Nee, ik ga de. Stil. Oh. Wow. Wow, gaat iedereen nou boeren laten? Oké, laat jouw team maar zien, man. Kijk Maar nou. dit is niet zijn officiële team. What the fuck. Maar Ronaldo en Bill en Iniesta en James Rodriguez, Suarez, het slaat echt nergens op. In ieder geval, we zijn heerlijk aan het chillen. En dit ga ik wel gewoon doen totdat Day midden in de nacht thuis is. Dus let's play some fucking game. En voor de rest was dat niet laten. Nou. 1. Oh, moet je goed horen. En zo, dat je ook helemaal niet. Zet hem hier. Ah, doe nou toch.